Het dak moet eraf in het Kalverdijkje. We hebben 800 man, kunnen we kwijt. Daarvan gaat 10% naar Den Bosch. Dus we hebben 720 plekken. Dus de laatste kaarten die gaan we vanavond verkopen. En dan hoop ik dat we gewoon eind vanavond kunnen zeggen dat we uitverkocht zijn. Nou binnen er natuurlijk supporters van Den Bosch die erbij wezen willen, die misschien net een kaartje hebben. Dan verwacht je hem daar een probleem mooi? Nee, we hebben heel duidelijk afgesproken dat de Bosse supporters alleen via hun eigen supportersvereniging kaarten kunnen krijgen. En bij ons dus voor een dichte deur komen. We gaan even van een prachtig mooi scenario uit. Je pakken ze mooi. Een blote locatie dan gewoon een Kjellediekje. Ja, de Leiden heeft zich gisteren geplaatst voor de finale. Dus Groningen is uitgeschakeld. En dan Leiden speelt in een soortgelijke hal als het Kalverdijkje. Maar dan gaan we gewoon samen, maken we 7 wedstrijden een feest van. Is het voor je net interessant om misschien toch te zeggen van hoppa, we gaan naar het WTC. Volle gruttere locatie, kan ik meer kaarten verkopen, pakken we wat meer zin. Ja, maar er komt heel veel bij te kijken. Met de vloer, de speciale vloer die nodig is, met de baskets, met de entourage. Met Groningen was er een optie geweest, omdat hij zelf ook heel veel supporters meeneemt. Maar ja, we willen ook heel graag het thuisvoordeel dan blijven gebruiken in het Kalverdijkje. Laten we eerst maar zorgen dat we naar de finale gaan en dan zien we daarna wel weer verder.